Met militaire precisie binnen de Mali van de 43e Mechaniseerde Brigade in Wolvergee aan het werk. De meeste dagen sleutel je zo aan tanks en trucks. Maar Joert krijgt een heel oorputje van zwargboerinnen Irma Wiegersma. Deze kast die willen we afbreken en dan komt die bij ons op een zorgboerderij te staan. En daar kunnen we hem gebruiken voor de hulpboeren. En ook die helpboeren steken de handen uit de mouwen. Die maken vet draaien. In het hele land worden maatschappelijke karwijken zo een pak terug militairen. Dat alles in het ramt van de landmachtdagen. Voor de landmacht een mooie kans om haar imago op te poetsen. Door het wegvallen van de dienstplicht hebben wij natuurlijk wel wat minder affiniteit met de burgermaatschappij. En dit is een mooi project om toch dingen te doen, zeg maar, voor de maatschappij ook. Nou is een kastverhuizing net een ingewikkelde militaire operatie, maar de sergeant zocht nog wel een link met het duistere werk van een militair. Kijk, normaal bouwen wij wel vaker een kampement op voor onszelf. Dus nu breken we het af en dan bouwen we het ergens anders weer op. En op zich is dat wel leuk om te doen. En het is natuurlijk even uitpuzzelen hoe het allemaal in elkaar zit. Maar dat is ook wel weer grappig. Morgen wordt de kast weer opgebouwd bij de zwargboerderij in Nijenholtworde. Mooi nijs voor de zwargboerinnen die de help goed broeken kan. Dit komt hartstikke goed uit. 13 militairen zijn hier aan het werk, dus hartstikke mooi.